We beginnen deze reportage bij de eigenaar van de AVI-collectie, Foppe Huismans. Huismans is een van de belangrijkste particuliere sammelers van het werk van Frieske kunstenaars. Zijn collectie bestaat uit een paar honderd topstikken. Ook het werk van Christian Kuytwaert had zijn aandacht. Hij volgt de ontwikkelingen van de schilder op de voet. En ik ben nieuwsgierig waarom hij Kuytwaert zo bijzonder vindt en daarom geregeld werk van hem keert. Zie je van jouw aardigste schilders? Ja, ik vind het een geweldige schilder. Ja? Ja, ik vind het een topper. Poele Bregman vind ik echt een topper. We hebben wel meer toppers. Nou, gelukkig wel. Ja. Maar het is een autodidact. Nou, in Friesland die had volle autodidacten. En daar is Boele daar één van. Ja. Ja, hier ben ik heel die maak ik ook mee naar. Ja. En dat zei ze ook van de Christian Kuytwaert. En Christian Kuytwaert is echt zo'n schilder. Daar maak ik een paar stukken van om me heen. Want dat jouwt zo'n rust, dat is zo geweldig. Ja, ja, ik vind Christian Kuytwaert, dat vind ik echt een topkunstenaar. Ja, hoeveel werk hebben we van hem? Ik heb van Christian op het moment 4 stukken. En dat varieert van bos naar parren, stwoon. Nou, en er zit nog hier bij mij een bord en een beker. Ja, echt verschillende kleuren. Heel mooi, heel stil. Ja. Christian Kuytwaert is 39 jaar en woont met zijn gezin, vrouw en 2 benen in een rustig straatje in Oudebekeep. Het werk dat hij maakt had te krijgen met begrippen als eenvoud, stilte en concentratie. Het binnen gewone dingen om hem heen die hij schildert, zoals spon, stwon, biem of fruit. Maar dan jongen toch de eigenaardige bril van deze eigenzinnige schilder. En dat maakt hem als kunstenaar zo nieuwsgierig. Dat heeft geloof ik Sjoerd de Vries gezegd. Als je het niet bij de achterdeur kan vinden, dan kan je het nergens vinden. Dus als je je onderwerp niet gewoon om je heen kan vinden, dan vind je het nergens. Daar geloof ik heilig in. Ik begin met een idee en daar faal ik altijd mee. Dus ik denk, ik ga een schets maken. Ik heb een schets gebruik als uitgangspunt. Dat ga ik schilderen en daar faal ik altijd mee. Dat lukt nooit. Dus ik zet het op, niet goed, eraf. En dan kom ik steeds verder en dan komt steeds meer toeval erbij. En improvisatie. Dus het is nooit dat ik van tevoren weet hoe het wordt. Eigenlijk nooit. Je moet wel oorspronkelijk kijken, je moet wel origineel kijken proberen. En dus de clichés die zijn een beetje te vermijden. Ja, dat weet ik ook niet precies, weet ik nou. Ja, dat weet ik ook niet. Ja, je moet wel origineel, ja, je moet gewoon, net als een pasgeboren baby, die kijkt vol verwondering naar de moeder. Zo moet je als schilder ook. Als een pasgeboren baby moet je zo kijken naar de dingen om je heen. En dan zie je de abstractie, het vreemde, het surrealistische, het absurde van de dingen. Dat wat ik schilder, dat verdwijnt bijna. Ja, of het is al verdwenen, alleen de schaduw is over. En schaduw is het weghalen van het licht. Minder kan je niet, verder kan je niet komen eigenlijk. Zo.
Willem van Althuis is ook een hele bijzondere schilder. Een schilder die alles ontdaan heeft van franjes. En die gewoon puur iets, echt een schilderij gemaakt heeft. Maar puur, zonder versierselen, alles heeft hij, alle poespas heeft hij weggelaten. Alle virtuositeit heeft hij weggelaten. Gewoon echt net een ontbot schilderij eigenlijk. Hè? Alle vlees is weggehaald, zijn alleen maar de botten die er nog staan. Dat vind ik wel heel mooi. Daar ben je eigenlijk niet mee bezig. Ja. Schilderkunst is iets voor toch ernst, stilte, in mijn optiek dan. Dus je moet toch ernstige, het is een ernstige wereld, het is een serieuze bezigheid. Maar aan de andere kant is het ook maar wat verf, dan rangschik ik de verf op doek en meer is het ook niet. Dus het is ook wel weer een beetje absurd. Het is een rare bezigheid ook wel weer, daar ben ik me wel van bewust. Maar ik wil het gewoon, dus ja, ik heb er ook geen goede reden voor eigenlijk. En waarom was dat? Een domme wil. Blootgesteld aan een domme wil. Ja, ik heb er geen goede reden voor eigenlijk. Ik wil dat gewoon. Ik verwonder me over de dingen en ik heb de mogelijkheid om dat te doen. Dus dan doe ik dat, maar ik heb er niet echt een goede reden voor eigenlijk. Kijk. Nou, daar het duifje weer. De duif weggebracht, hè? Zorg voor de vrouw dat hij lekker te eten krijgt. Nee, wat is het? Dit is bijvoorbeeld Edward Hopper, dat is een Amerikaanse schilder. En dat is een man die gewoon de dingen om zich heen heeft geschilderd. En zijn belangrijkste onderwerp daarachter was eigenlijk het licht. Daar ging het hem om. Het licht, hoe het licht op de dingen valt. En dat is eigenlijk ook mijn onderwerp. En als je het over het licht hebt, dan kom je natuurlijk ook bij een fantastische schilder, Giorgio Morandi. Een Italiaanse schilder. Ergens in 1960 overleden. En die man heeft fantastische stillevens geschilderd op zo'n vanzelfsprekende, rustige manier. Dat is ook een man die zijn hele leven bij zijn zusters heeft gewoond. Dus dat is ook een heel mooi verhaal zit erachter, maar dat doet er eigenlijk niet toe. Maar die man heeft ook een hele mooie motoriek qua schilderen. Het zit heel mooi in de verf. Het zit heel mooi geschilderd. En het gaat over licht. Het gaat echt over het Italiaanse licht. En als je bijvoorbeeld, wij hier in Nederland kunnen er ook wel wat van. Als je de 17e eeuw neemt, heb je van die 17e eeuwse stillevensschilders onder andere. Dat zijn ook fantastische schilders. Spigliari is ook een hele wonderbaarlijk eigenzinnige schilder. Echt een schilder van rond 1900. Die dreiging zit er wat in. Hè? Het eind van de eeuw komt, een nieuwe eeuw begint. Die dreiging maar spelen staat Dirk mooi? Nou, niet zozeer met die dreiging, maar wel met het mysterieus wat bij hem zit. Het is zo'n mysterieuze wereld wat hij schildert. Dat is ook een hele geniale man. En dan voel ik toch ook wel enige verwantschap mee. Luc Tuymans. Maar dat is wel in zijn manier van schilderen en kijken vind ik heel interessant. Er zijn ook bepaalde dingen ervan die ik niet zo mooi vind. Dat zijn bijvoorbeeld het gezochte onderwerpen wat hij heeft. En het zijn niet maar echt wel de dingen, eenvoud, zeg maar. wel de eenvoud, ja. En de rust en de stilte. Die is grandioos wat hij gemaakt heeft. Afgelopen jaar toen had je dus een tentoonstelling van Christian. En dan zus ineens alle stoelen. Jongen, de gekste soorten stoelen. En dan zus ik weer dat er weer een stoel is, net als maar die paarden. Dan denk ik van, man, die moet toch al lang wegwezen, die stoel. Die moet al lang verkocht wezen. Dat is om eens een beauty van een stoel. Nou, die is net weg. Maar dan denk ik ook van, jongen, Foppe, hij hinkt er voorbij. Dus, dan maakt hem haar. En dan zus ik een vloeiende perfectie, hoe dichter je bij het heden komen. Dus dan denk ik bij me, wat wordt dat straks in 2003? En 2004. En die jongen die is nog maar, ik meen zoiets van zo'n 30 jaar. Mensen die schilderijen kopen, die geven de schilder ook een soort zelfvertrouwen. En dat is heel aangenaam. Goh, dat doet je heel erg goed. Dat is heel erg belangrijk. Dus van er binnen ik oren mensen die het zeggen wat ik zeg.
Ja. Of er zijn mensen die hebben er waardering voor dat je dat doet. Het is toch wel een beetje een eenzame weg, moet ik zeggen. Dus er zijn mensen die daar waardering voor hebben. En dat hangt, dat leeft nou. Hè? Ik heb dat schilderij gemaakt. En iemand die is in een expositie geweest. En misschien heeft iemand het gekocht. En die hangt het dan aan de muur. Er zijn andere mensen die het bekijken. En soms komen die mensen weer tegen. En die zeggen dan, ik heb een schilderij van jou. En we zijn er blij mee. Nou, dat vind ik toch hartstikke leuk. Dat doet je toch wel, dat is goed, dat is leuk.